welkom op zitten beter in feite. Want voor dat streepje, het is wat zo'n tomaten, maar ik moet denken dat je wat zit te beter zegt. Van harte welkom deze oven en we zijn blij dat jullie bezoek bij de compagnie zijn voor komen te luisteren naar onze schone show. We hebben deze jaar niet op een Frank gezien, we hebben een kistelen afkomen van de Fanny Berger. Van Amerika zijn er 2 filmsterren gekomen voor deze oven te spelen met ons bolken. Het is allemaal voor niks, je weet het. We hebben nog geloten een programma draken, een leren cafetour, ingebogen bedaan. Er staan niet gesponsord in, de pisten hebben ze vergeten, die moet je gaan voor het kermellen. Maar goed, het piat dat een over verdient, kreeg het altijd nou hoor. Enfin, die zijn voor niks, maar we hebben toch geen gaat dat je ons iets gaf. Ataros, voor betorenhuizen als je middenmeter zitten, daar kunnen we ook niks bij doen. We hadden nog het liefste dat ons iets gaf als je 1 uur 12. Enfin goed, we komen rond, ik weet dat moet anders zijn. En hopelijk ontvangt ons goed. Dank u wel. Selfie! Selfie! Allemaal lachen. Ja! Ja! Oké. Oh, ik heb mijn ogen daar. Zet mijn ogen. Op een niet, op een niet. Ja. Denk erop. Cheese en ja! Ja, ja. Oké. Ja, daar gooi je. Spreek maar met ons op de bovenkeer. Luister ons in de luisterhoor. We brengen het bezwoord en we verlachen. Al mogen we van dit moment kan vol. We vertrekt zo'n kanaal, een stuk toneel door nog. Spits naar maar roeren, want de traan is desinloos. Spreek maar met ons op de bovenkeer. Luister ons in de luisterhoor. We brengen het bezwoord en we verlachen. Al mogen we van dit moment kan vol. We vertrekt zo'n kanaal, een stuk toneel door nog. Spits naar maar roeren, want de traan is desinloos. Nogmaals een goede avond allemaal. Ja, tuurlijk moet je kletsen. Dat is jaar al op rij. Girap eigenlijk. Hè. En dit jaar hebben we als onderwerp de geschiedenis. Met andere woorden, we gaan dus een reis door de geschiedenis maken. Denk maar even op vroeger in de klas, toen was ook zo'n tijdslijn. Hè. En dat begon met de prehistorie, en dan de Grieken, de Romeinen enzovoort, de middeleeuwen en zo verder. Dan is het toch zo, ze begrijpt wel dat we tijd nodig hebben voor ons om te kleden. En tussen die 2 bedrijven kun Christophe dan iets vertellen. Ja, ze moet die jongen ook iets laten doen. Hoor. André. Ja. Andersom. Nee. Andersom. Nee. Andersom. Zo was simpel, jongen mag voor de eerste keer meedoen, maar ja. Toch. Andersom. Maar alleen nou. Zo. 800.000 jaar voor Christus, dat is de eerste keer. Ja, dat is goed. Het zit daar aan op. Zit daar door opzetten. Ja, gezien allemaal. Ja, het is goed. Is. Meneer, hij nog niet gezien hebben. Nee. Die hebben al. Er wat bij zitten. Dat is goed. Dat is goed. 800.000. 800.000. Dat is goed. Nee, hè. Ja. En die meneer, die hij nog niet goed gezien. Dat maar goed zien. Hij heeft het gezien, hè? Ja, het is goed. Zit daar door na. Ze moeten hem ook alles zeggen, hoor. Niet te hem redden, niet zijn politie. Goed zo.
goed. Het is goed, het is goed. Oké, het is goed, het is goed. Oké, 800.000 jaar voor Christus. Dat is in de hele tijd. Dag Ria Rex. Hey, Beasaurus. Zeg Ria, nou dat goed zien. Kon je me niet vertellen hoe dat ergens de Leopoldus grot is? Ja, Metske, zie je door dat beentje? Ja. En wel, daar gaat je in, slanks liet de pist, rechts liet het park en je loopt recht om de grot in. Oh ja, Ja. is dat zo? Oh ja, zeg. Ze zeggen dat er nogal goed te wonen is, hè? Oh ja, dat is zo magnifiek. Ja. Maar het is een echt trekkoet, heb ik al leren zeggen. Ja, meen je Ja, dat? ja. Zeg Ria, heb je ook last van de trek? Ah, nee. Ja. Die van mij, hè. Die jij ons grot heel goed geïsoleerd. Betekskes en vogelnisjes en eikenpleer. Het is een pareltje gewoon. Allee, Ja, ja. zeg, dat klinkt goed. Zeg, en heb je eens door dan nog isolatiepremie voor gekregen van de Jiento's, zeg. Allee, we heet ze nou hier al? Ik zou het 1000 keren zeggen, het Ria puntje van mijn tong. Ah wel, de pa, die heet in de kluis. De Optima kluis. Vrij van de Bosforen. Ja, daar. Nee, daar heb ik mich net mee ongemaakt, zeg. Ja, nochtans een grot, hè, dat is toch nogal killig, Sura. Ja, dat kan koud en vochtig zijn, hè. zeg. Ja, ik vind het toch. Ja, ja. Zeg, doet vandaag niemand op straat. Anders kun je altijd volk verblijven. Ja, nou zie je geen kaart, hè. Hey, Dorcas. Alles goed, Menske? Ja, dat Ja, is ik ga mossels koken, hè. Tot ziens, hè. Daar ging over ons Stegosaurus. Zeg, wie is dat? Ah, maar kent je dit niet? Nee. Ah, maar dat is die van Bries, Ivo Bronstegosaurus. Ja. Ah, wel, hè, die heeft mij tekstjes geadviseerd voor mijn grot te isoleren. Is dat echt waar? Ja, hij is weg erbij. En is dat voor subsidies? Zet je zot zeg. Subsidies. De politiekers kunnen niet eeuwig het geld van de mensen zomaar blijven uitgeven, hè. Nee, dat is waar, dat is waar. Maar nogthans, deze grot, hè. Maar dat is ook geen paradijs, hè. Ja, dat weet ik. Het is daarvoor dat er mij de tekstjes geadviseerd heeft. Hij heeft dat ook gedaan. Ah. En is dat iets? Ik weet het niet, Metske, maar ik denk dat wel, zo. Ik geloof niet dat je de subsidies verkrijgt. Nee. Wie zou dat komen? Ik zou het niet weten. Maar ik weet, hè, ik ken iemand. Ah, du wist het, zeg. Wie? Toch? Ik wou dat je eens vertellen. Ah, Maria Rex. En het Flintstone. Begrijpelijk. Zeg, Dat is Luc Flintstone. Dat is een homo-Amerikaner. En een medicijnman. een medicijnman, Ja, die! ja. Oh, ik dacht dat dat een pienaar was. Alena. Ja. Alena. Zeg maar nou terug over die nieuwe bronzige saurus, hè. Ja. Die zei dat mos niet goed is. Als het nou vochtig weer is en het twijt, hè, dan vult het mos van het plafond en je zit in de kou. Serieus? Ja. Ik ga er eens iets vertellen, hè. Die Luc Flintstone, hè. Ja. Die hij zijn grot, die hij de tekstjes in zijn grot geplaceerd, hè. En deze lijf stond heel veel aanslag. Dus Zwijren, Alle- robbels, je moest hem zien. God, wat deur, zeg. Ja,
Want ik dacht dat ze door groen certificaten verkrijgen. Ze weet wel, de anderen dan weer kunnen betalen, hè. Maar ik denk het niet, ze als ze door zo'n jeugdsel van Oh la la, dat is erg. Nou heb ik juist tegen die van mij gezegd dat er vandaag moet beginnen met isoleren bij de tekstjes. Ik zou toch maar oppassen, hè, zeg. Hé. Ja. Ja. Dag Ria, seks. Ah, Rex. dag Kelly. Ria, Ja, Kelly. mag ik uw geitje nog eens lenen? Ja, Kelly. Maar laat me gewoon nog niet duiven, hè. Dat kunnen we nog. Oké, dat is goed. Dag Kelly. Zeg, heet die Kelly? Ja, Kelly Erdogan. Wat moet die boergeit? Dat is een zaken, hè. De andere die geeft kent hem goed en die ziet hem geen. Men heeft me niet om denken, zeg. Als die nou mijn geit weer foute vel gaan molken nemen, maar dan hebben mijn jongen weer geen eten strak, hè, dan kunnen die op een kin kloppen, hè. En die van mij is veel te lui, hè. Dus ik kan mijn berg afschaffelen. 2 zandlopers lang, hè. Naar de Sarma, me niet vol eten, bij deze woord niet terug mijn berg optrippelen. Want die van mij waarschijnlijk die DNA bij zijn luikenlitser in strooien naar de dinosauruskoers aan het letten. Och ja, Mitske, zo zijn de man, zeg. Ja, Maar van de andere kant dat je zo wijd moet gaan voor commissies te doen, dat je ook zo'n voordelen, hè. Dan kom je toch eens onder het volk. Volk genoeg in mijn al te groot, hè. We zitten toch een kanijnen op hier. Och, kind. Zeg, ik wou eigenlijk mijn grot isoleren, bezonnen schilderen. Maar het schijnt dat je door gaten van in uw plafond krijgt. Ja. Zeg, en op mijn man heb ik ook niks, hè. Nee, dat geloof ik. Och, Metske, die heeft aan een nieuwe knots gekocht. En hij zit er niet aan dan die de hele dag te simoniseren. Ik kan er met elkaar in spiegelen. En ondertussen zit ik door bij mijn grot. Ik ben fijn dat schimmel krijg. Stop erbij, dat trek op niks. Nu maar Trek verwacht. op niks. Niemand is op beeld lachen. Ja, maar Laat dit me is doen. het. Laat me Ja, maar doen. dit is Sorry, het. sorry. Zie dat nou? Zie dat nou? Ja, maar dat is Ach, het. dat is nou hoor. Dat is nou hoor. Trek op niks. Dat is nou hoor. Wat zo zijn ze toch weer te lachen? Dat is nou hoor. Zie dat nou? Af erbij. Terwijl er weer schrift zo zo lezen. Zo slecht was het nog weer. Zo is dat. We hebben een nieuwe merk gekregen. Toen we wel water door de zee gegaan. En er was muis door de stapelstraat. Ieder weer een nieuwe merk had. En een nieuwe merk was nog niet genoeg. Alles moest nieuw zijn. Nieuwe drapeus onze taas. Nieuwe bloempotten rondom de stad. Tot zelfs het schild van de stad was niet meer goed. Een nieuw schild van de stad. Vroeger, als er een envelop van zijn taas kwam, iets van importantie, dan stond er van boven in de hoek het schild van de stad op het perron, bij de adelaar. Ze zag direct dat dat iets speciaals was. Enige jaren erachter was dat niet meer goed. Toen schreven ze zo 3 zagen. En een tub, dat waren 2 kezen, een peer en een appel. Dat was toen zijn trup. Nou, voor te besparen, schreven ze alleen nog centraal, zonder streepje ertussen. Zelfs op dat streepje werd bespaard. En vroeger, als het niefje wordt, en je moest in de school een niefjesbriefje, moest schrijven, met de schoonste pen en met de schoonste aanschrift, Sint-Truiden, 1 januari. Bedstreepje ertussen, want als je dat vergaat, kon ze opnieuw beginnen. En na voor de mensen dus die in feite niet meer lezen konden, want in feite thuis konden nog niet meer lezen. Die konden juist de nummerhuis nog zien. En voor de rest steken ze het maar erin totdat ze het kwijt zijn.
Voor de mensen die hem mee kunnen lezen, hebben ze feitelijk zijn traan samengevat in icoontjes. Zo. Allee, als je dan naar ziet, de eerste keer, wat denk je? Toen ik het de eerste keer zag, ik dacht, het is zoiets gelijk vroeger op de kermis. Gelijk als ze zo zoemken zo, hè. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, ti-ta-ta-ta-ta-ta. Hè, gelijk naar, allee, daardoor naar bijvoorbeeld. Zo. Dat is in mijn ogen een kangerkop. Is daarna geen kangerkop? Ja, dat is een kangerkop. Ze kon het al. Allee, ik huur het. Zie, er zit maar een half woord nodig voor een half te verstaan. Allee, we gaan daar likken over maken dus. En dan zeggen we iedere kruise, vivat, vivat, dat is onze stad. Vivat, vivat, dat is naar Centraal. Maar je mag het streepje zingen. Christophe, kunnen we dansen repeteren? Is daarna geen kangerkop? Ja, dat is een kangerkop. Vivat, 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 dat is onze stad. Vivat, vivat, dat is onze stad. Zou dat gaan? Nog één keer. Nou, ik doe er best. Want dan zit het er tussen, geloof ik, zo moet ik op de knieën overheen zitten. Dan zit het er tussen, die valt zo laag trekken, hè. Is daarna geen kangerkop? Ja, dat is een kangerkop. Vivat, vivat, dat is onze stad. Vivat, vivat, dat is dat. Het kun je. Enfin, ze zien die kangerkop. Wat zie je nou nog? Oh, hé. Zie je wat een job? Dat is een grote job, hè? Ja. Dat is geen van 2,80 euro tegelijk op de merk, hè? Dat is van 3,60 euro is dat, hè? Is daarna geen grote job? Ja, dat is een grote job. Is daarna geen kangerkop? Ja, dat is een kangerkop. Een grote job en een kangerkop. Vivat, vivat, dat is onze stad. Vivat, vivat, dat is onze stad. Voor mij is het ook de eerste keer. Wat zien we nog? En een oude crème. Hè? Is daarna geen oude crème? Ja, dat is een oude crème. En een oude crème, een grote jas en een kangerkop. Vivat, vivat, dat is onze stad. Vivat, vivat, dat is onze stad. Wat zien we nog ertussen? Want ik moet het er waar. Mensen moeten hun anders houden. Moeten die allemaal gehad hebben hier. Dingen is het, zet daar. Die achter tussen. Is daarna een ossatas? Ja, dat is een ossatas. Een ossatas, een oude crème, een grote job, een kangerkop. Vivat, vivat, dat is onze stad. Vivat, vivat, dat is onze stad. Weet je wat er ook tussen steekt? De urenkotten. Dat had ik je. Dat wil dat zeggen, hè? Ja, dat is de Société d'Amour. Is dat na Société d'Amour? Ja, dat is Société d'Amour. Société d'Amour, een oude crème, een ossatas, een grote dag, een kangerkop. Vivat, vivat, dat is onze stad. Vivat, vivat, dat is naar Centraal. Zet
Zijn jullie gereed? Want de kant er nog een was. Zijn ze gereed? Ze zijn gereed. We gaan voort. Tot ziens. De volgende episode. Check op dat. Moest die andere jongen. Wat is schrik van nog? Ze zijn een lelijke dag, Jay. Zo werk hebben we als je moet dat van de eerste keer te goed. 300 jaar. Ja, het is goed zo. 63 jaar. No Christus. Dames en heren, we zitten in de Romeinse tijd. En dan komt zij de datum even laten zien. Laat maar het zien aan de mensen. Steek maar eens goed omhoog. En dan zitten die... Dat gedoe zit er dan door op. Zo zitten. Dames en heren, de Romeinse tijd, 63 na Christus. Ave Caesar! Ave ik! Ave omnes, ik groet u allen! Breng de beschuldigde naar hier. Gij wordt ervan beschuldigd uw vrouw te hebben geslagen. Victus Luxor in de veranda. Breng de vrouw naar hier. Adicitis mulier. Bij Jupiler en Proximus. Wat is er hier gebeurd? Heel César. Die man do. Doe moet ik begetraat die van mij. Die hij mij afgetuurd. Die mij geabumeerd. Vermassacreerd. En voor mijn leven geschandaliseerd. Uw naam. En wat hebt gij voor uw verdediging aan te voeren? Avi, heil César. Mijn naam dat is Dimitris Antonius Tigellinus en ik ben een Romeins staatsburger. En ik ben Agrippina Lolila en ik ben van het vrije volk. Kalm, tranquilium, valium. En ik beschuldig Dedo, omdat er mij elke dag mijn witse geeft. Kalm. Diazepam, benzodiazepam, loramazepam, trizomazepam, zolpidem, temesta. Dimitris Antonius Tigellinus, wat heb jij nu aan te brengen voor uw verdediging? Wel, meneer Avi, eigenlijk is César. Ik ga u eigenlijk wel een heel goed reden voor. Ruide, ho, paternoster, dat lieve de nos en zijn malen. Ja, serieus. Het was zo, het ging zo, mevrouw en ik, Agrippina Lolila, hè. Dus we gingen betien naar het forum en we gingen zo langs het kapitool om door te geraken. En toen kwamen we twee heel kleine mensjes tegen. Toen zei Agrippina Lolila dus, hè, toen tegen, let op, twee heel kleine Pyreneekjes.
Pyreneeën? Ja, dat zei ze. Maar ik zei dan nee, Agrippina Lolita, liefste schatje, wil zeggen pygmeeën. Nee, zei ze toen. Pygmeeën, dat zit zo onder haar vel. Daar krijg je sproetels van. Nee, zeg ik, dat is pigment. Nee, pigment, dat moet je opschrijven. Nee, zeg ik, moet dat je opschrijft. Dat is perkament. Man, nee. Perkament, dat is een stuk. Dat is als een dichter al niet begint en het niet afmokt. Dat is een fragment. Oh, man, nee, ik weet het zeker. Ik heb vroeger nog bijles gehad voor mijn grammaire en mijn vocabulaire. Door een legionair. Oh, het snik, het nunc, het semper, het secula seculorum. Mag toch niet zo van haar oren. Je wilt niet zeggen legionair, je wilt zeggen lector. Dat gaat van de lector. Maar nee, een lector, dat is een Griekse hel. Nee, niet als Hector. En dat was een Trojan. Niet Trojan, dat is een vlakte, man. Oh, Dat is een Hector. misericordia mei, misericordia tua, mama, zeire me. Nee, dat is een golden drank. Ik hoorde dat je nectar. Nectar. Nee, zeg, Dimitris Antonius Tigellinus, ik daag u gaat tot een duet. In die wet, wat is een duel? Een duel! Een duel! Een Duet. Heilige César, zo ging dat dus de hele tijd. En toen heb ik er zowat als ik kost een fitse gegeven. Ja, altijd op dezelfde plaats, moet je daar zien. Vrijspraak. Voer eraf naar de leeuwen, Leonidas. Oh, nee, ik wil Godiva. Merci César. Ik ga er ook al lang door te kloppen. Terwijl we dat zo'n geriet maken, kan ik ook iets vertellen. Iets vertellen wat de zuivere waarheid is, want je weet, ik lieg nu het niet. Ik kan nog iets vertellen van een tijd dat ik kind word. En thuis, ik ga een follow, of een followke, en ik ga een trottinet. Maar er was een mal zoals die gaan, dat was Marie Pareer. Zo dus, voordat de grote vakantie begon, moest ik kiezen of ik 2 maanden op het velletje kon krijgen, of 2 maanden op het trottinetje. Want pa veranderde de heer maar 1 keer. Maar vind ik goed, en als ik dan wat ouder word, dan kon ik een nieuwe follow krijgen. En ik word 4, want ik toch eindelijk een mansfellow. Maar het was een follow die gaat daar van een nicht, die haar schuit krijgen, zijn ze. En die fellow was te klein, en ik moest het maar doen door nog een vrouw die fellow. Maar vind ik goed. Ik ga de bergerijn terug mijn kamine doen, dacht ik, ja, nou zal ik toch wel een schone follow kan krijgen. Want ze konden me niet kopen, dan konden ze veel bedienen leggen, zei ze. Och, ze na ze kost niet slopen. Ik dacht, nou ga ik een nieuwe follow krijgen. Maar toen ik het zag, word ik wel ontgeukeld, want ze hebben een nieuw bed gekocht. En dan heb ik moeten wachten, totdat ik 16 jaar word, totdat ik mocht plakken gaan. En toen ik plakken geweest word, daar worden ze een chance bij dat ik moest gaan plakken. Iets zo aan betand. Je moet vol trekken, hier dat je een kilo werd. En begint dan een kilo's te trekken, hier dat je een vuile werd. Dus ik heb nog geen negel op mijn dame van dit een chance bij te trekken. Uiteindelijk krijg ik dan een nieuwe vel. En die kwam van bij de Rossen op de Tientse Steeweg. En ze hadden hem gekocht tegen de was. De zout stond op lijsten en op de 2 pedalen aan ze 2 grote blakjes gezaten. Het was ook buiten aan het stompen worden als ze me gaf. Maar ja,
Ik ga naar veilig. Wacht, ik was zo vier erop, hoor. Ik ga hem laten bij de gendarmerie de nummer van mijn pas erin zitten, voor als er mes gepikt werden. Zondags was ik erbij naar de Kottenbos geweest, voor hem laten te wijn. Zo langs moeder Lambiek af, daar kreeg ik een geus, waar ik er een nadien in. Dat was ik niet gewend, toen stak ik alleen door. Bij mijn therapeuten dat gekocht op de Kottenbos was geskuild. Zo dus dat voorspelde in feite dat die vuile mich tegenslag zou brengen. Maar toch, ik heb erbij gerend, totdat ik misschien 25 jaar word. En die stond thuis tegen de gevel en als ik moest een commissie doen, dan sprong ik op mijn vuilo en ik was op mijn plek. Maar een dag, ik kom uit en wat zie ik? Mijn vuilo gepikt. Zeg, ik ga kunnen toeten. En een vuile moet ik zo tussen Johns beiden van de struk getrokken na, pikte ze mij na op 1, 2, 3. Maar goed, het was zo. Op dat trottenetje geraakte ik niet mee. Dus ik moest te voet gaan. En ik moest een dag tot aan de Stasen zijn. En ik kwam van onder in de Stapelstraat, oh, mijn vroeger Skalenborgs woord, een Ramblas. En ineens zie ik door tegen de gevel van het daar van Skalenborgs, mijn vuilo. Ik dacht aan mijn eigen, wat dat is mijn vuilo. Ik was al eens opgegaan en ik was al eens afgegaan. Ik dacht, ja, dat is er. En een vuil, dan moet je zoveel jaar op een trein zitten, 10 zetten, duizenden. Ik ga me een pas al uit, voor te zien. Of dat diezelfde nummer hoor. Ik dacht, ja, dat is er. En ineens komt door mij van een jaar of 10, 12 uit die winkel. Zo maar er een knop zijn kop. Ik zei, manneke, zeg, ik zei, die velo die je staat, zeg. Wie is een velo, wie is dat? Dat is mijn papa, is een velo, zeg. Zeg, nee, dan denk ik dat jij verdoold zegt. Ik zei, dat is mijn velo, zeg. Nee, dat is mijn papa zijn, zeg. Ik zei, waar is uw papa? Waar ben je, zeg. Ik zei, roepen hem, zeg. Maar die man kwam uit, ik denk dat die man onder het stoorbad stond, want die jas en een handdoek nog rond zijn kop. Ik zeg, meneer, zeg, pardon, zeg. Ik zeg, maar ik geloof dat dat mijn velo is, zeg. Nee. Ik zeg, maar u wel, zeg. Ik zeg, ziet ik, mijn nummer van mijn pas is dezelfde nummer als hier op mijn velo, zeg. Die nummer telt niet, zei er. Ik zeg, nee. Die nummer telt, zei er. En hebben we Sparra daar uitgeschreven en onder de zool geplakt. Ik zeg, ja, maar die nummer, die telt toch niet. Ik zeg, weet u wat, meneer, zeg. Ik zeg, wij bellen de politie, zeg. Wij gaan naar de politie, zei er tegen. Ik zeg, je mag gestoeld toch in mijn leven. Toen iedereen die vuil lopen. En wie onder ons twin in die tijd zaten de politie nog op de kazernestraat waar. En wie gaan over de vijzer en even in de vuil tussen ons in. Vanuit de politie. Toen ik dacht, ziet zuur. Streen springt je op die vuil. En dan stoot ik ook tussen de struk in dan. Maar wie gaat naar de politie? Hier zit zo'n vuil tegen de gevel, sluit en we gaan de brug op. Kom in, ik zeg tegen die man, ik zeg meneer, zeg, ik zeg pardon. Maar over 14 dagen ben ik komen aangeven dat ze me een vuil gepikt hebben, zeg. Ik zeg, mijn nummer van mijn pas stond erop en alles, ik heb hem ook beschreven. Ik zeg, en meneer, zeg, hij die vuil gevonden, zeg. Wat nou, zei die politie. Ik zei, ja, kom in, zei er, ik kom een verklaring afleggen. Jij kan in een verklaring afleggen. Ik ga die man in een verklaring afleggen, goed. Ze komen onder een twin haat, ik stond op de cel. Ik zeg, en? Ja, zei de politie, je hebt gelijk, de stof, die is voor de veilig. Zij sluit er. Nee, zei de politie. Die vallen we aangesloten, zei. En de procureur zal uitmaken van wie dat de veilig is. Meneer zei dat hij die veilig gekocht heeft. Op de aanmerk. En hij heeft zo vol recht van die veilig te krijgen dat je zegt. Zo dus. We zullen hem moeten aanslaan. Ik zeg, maar ja, ik zeg, dat is mijn vuil. Ik zeg, dat is zo. Dat is een kans bij de vuil afgetrokken. Ik zeg, en nou gaat je die vuil afnemen. Ja, zei de politie, dat is ons Belgische wet. Ik zeg, maar waar krijg ik die vuil terug? Hier zei die politie, koop hem af.
Ik zei, wel, nou kan ik niet meer. Enige middel voor die vullen terug te krijgen, zei hij. Maar die politie die in Amsterdam schuilt en die drie. Ik zei tegen hem, ik zei, wat vruchter? Dat weet ik niet, moet je met hem rijden. Zeg maar, de man, zeg. Verkoop je die velo, zeg? Ja, zeg. Zeg, wat moet dat kosten? 2000 frank, zegt hij. Zei, nee, dat geef ik ook niet. Zei, 500 frank wil ik ook geven. Goed, zei hij. Ik kom een thuis in, sluitertje. Ik ga me de vuil uit. Enfin, ik was content. Weet je wat die man toen zei tegen de politie? Doe je mich naar traas, zegt hij. We zien of ze gereed zijn. Tot ziens. En zit ze dan terug, gelijk ieder jaar. De Van Huisjes. We nemen ons partituren. Bladzijde 329. Dat just moet dat tasje zijn in de middag. Ah nee, het is dus het papier, het laten vuilen. Heet je dat het vrouwtje? Ja. De refreintjes zingen we allemaal bedienen, hè? Zie ik de lichtjes van de toren, dan is me dat bereik verloren. Zie ik de raskes op de merk, denk ik om dat fameuze werk. Zie ik de mensen de zon of regen, toch weer bedienen de merk op koor. Denk ik zo maar in mijn eigen, dat heeft een traan weer goed gedaan. De merk die lag elegant open en bloed, het toerde menige weken. Bekouters vol muis en begaten ze groeit, je kosten door poeten inbreken. Caféboze dochter, na ben ik failliet, ne grote fiasco dat spel. Door kwam het miljard geen eind om dat lied, maar na zingen we allemaal heel fel. Zie niet de lichtjes van de toren, dan is mijn nacht direct verloren. Zie niet de raskes op de merk, denk ik om dat fameuze werk. Zie niet de mensen de zon of regen, toch weer bedienen de merk op koor. Denk ik zo maar in mijn eigen, dat heeft een traan hier goed gedaan. Veel is gewoon ook naar een likke brengen, en daar moet je allemaal toch mee zingen. Want mee zingen is gezond. Het is het lichte van het rustige rond. Want mee zingen is gezond. Het is het lichte Van het rustige rond. voor iedereen die de turteltax moet betalen en zijn centen niet uit Panama kan halen. Zingen willen eens naar het likken. Het is het lichte van het rustige rond. Zijn je vrienden, zijn het lichte. Het is het lichte van het rustige rond. Voor iedereen die in zijn traan wil parkeren en zijn auto niet Frans kan placeren. Zingen willen eens naar het likken. Het is het lichte van het rustige rond. Allee, allemaal! Het is het lichte van het rustige rond. Voor de Canaries die ogen op willen roken, maar paluir geen goal kunnen maken. Zingen willen eens naar het likken. Het is het lichte van het rustige rond. Zijn je vingers naar het likken? Het is het
trieste kanon. Voor het vuigeltje, dat kost een kaakje. Omdat op pluimken onze kuitje blijft plakken. Zijn je vele hele lippen, deze lippen van de trieste kanon. Zijn je vele deze lippen van de trieste kanon. Al die willen en vluchten gaan, moet de mannen beboden zijn. Zingen, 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 zing. Der beboden, zingen, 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 zing. Der beboden zijn vluchten weer. Alle die willen een serie vechten, moet de mannen beboden zijn. Ali Salim en miljoen, der beboden, Ali Salim en miljoen, der beboden, die gaan naar doen. Al die stadtergeilen, moet de mannen beboden zijn. Vele Hilden en Kathleen. Oh. Beginnen, je. Veeren, Hilden en Kathleen. Dat komt ja, dat je moet zingen. Veeren, Vootmans en Berggoeds. Dat komt beter. Al die willen een stad teruggeven, moet de mannen beboden zijn. Heren, Vootmans en Berggoeds, hebben geen boden, Heren, Vootmans en Berggoeds, hebben ballen, ze doen het goed. Kikken op de grote merk. Het was van Mechelen zijn werk. Maar als je mij kunt zeggen, mij even uitleggen. Wie vindt daar na zo'n schoen? Geld is nog net te kot. Dat is dan aan een hoos verzot. Want de plastic zakken moesten ze toen gaan plakken. Ze speelde toen bevuur. Ze troon dat je kootspel, het sting op de veenmerk. Ze troon dat je kootspel, dat eet na een kunstwerk. Troon dat je kootspel, met Hitler en Christus. Zo staat dat je kootspel, het sting in de gazet. Kunst is door hebben de vleet. Daar wordt al eens iets van gezegd. Maar als je mij kunt zeggen, ik even uitleggen. Wie vindt daar na zo'n schroef? Het geld is door net te kop. De artiesten aan een oos verzot. Want de plastic zakken moesten ze toen gaan plakken. Ze speelden toen bevuur. Ze troon dat je kootspel, het stiet op de veenmerk. Troon dat je kootspel, dat heet dan een kunstwerk. Ze troon dat je kootspel, de Hitler en Christus. O stad, dus een kootspel, het stond in de gazet. Het stond in de gazet. Hee ho,